Jonge talentvolle spelers binnen wies maar de nije opzet van de ijshockeycompetitie. Talenten uit eigen land krijgen daar toch vol meer rond om haar te ontwikkelen. De ijshockeycompetitie is ingeënt verloren. Elk team mag nu nog maar 2 buitenlanders opstellen. In steeds van 5 ploegen vliegen spelen nu 16 teams om een prijzen. Een van die talenten is Niels van der Vossen, die het al sinds zijn 4e jaar lid is van de Flyers. Hij is nu een hier en verneemt al duidelijk verschil met vliegen hier. Nou ja, er is nu natuurlijk weer een hele hoop jeugd die nu ook kan proberen die stap te maken. Die was afgelopen jaren wel erg groot. Dus wat dat betreft zou het inderdaad kunnen dat weer een nieuwe impuls geeft. En er zijn natuurlijk veel meer clubs die nu weer mee kunnen doen. Dat is ook mooi voor de fans in die steden. Niels wennet op een gediek, studeert natuurkunde in Grains en als verdedigender moet hij fysiek zijn man staan. Hij is een wichtige schakel tussen de keeper en de aanvallers. We moeten zorgen dat de keeper ook goed de puck kan zien en dat hij zo min mogelijk schoten te verwerken heeft. En voor de rest zo snel mogelijk de pucks naar de aanvallers spelen. Want ja, die scoren inderdaad de goals. Flyers coach Mike Nason had Niels Jedrek in de jeugd getraind en is tegen te spreken hoe de stappen die zijn pupil maakt. He's playing almost 30 minutes a game some nights for us. So last year, I'm sure he got a few shifts here and there, but now he's getting a full-time role. He's got a lot of responsibility, and he's a young kid, so he's handling it really well. It's playing defense isn't the easiest position on a team, and he's getting better every day. So that's all you can ask for. Ook de bondscoaches hebben talent ontdutsen. Niels speelde al in Oranje onder 18 en is nu zelfs aanvoerder van Oranje onder 20. Toch speelt Niels zelfs kritisch over zijn eigen ontwikkeling. Ja, gewoon nog minder fouten maken en wat handiger met de puck worden. Want soms dan kom ik daar nog mee in de problemen. En ja, aan mijn schot werken, want wie weet komen er dan inderdaad meer goals. Ik weet het niet. In de competitie gaat het om nota prima. De Flyers winnen van Zoetermeer met 3-2 en blijven zonder puntverlies kopper in. In maart worden de prijzen pas verdeeld.